Na een lange periode van afwezigheid vond vrijdagmiddag een slipjacht plaats in de bossen rondom Meerselo. Deze werd georganiseerd door Marion Jansen als vaste gastruiter van de jachtvereniging Triple B Hunt. Jarenlang is het hier georganiseerd geweest door mevrouw Burgman en de heer Koenen. Maar al jaren niet meer door een Venrijsruiter. Dus ik ben er heel trots op. En ik hoop zeker dat we daardoor nog jarenlang hier terug mogen komen. Beste jachtvrienden, hartelijk welkom voor ons als Triple B. Een nieuwe jacht hier in Meerselo. Er wordt door de sliptrekker een geurspoor getrokken. Vroeger werd er natuurlijk gejaagd op de echte vos, maar tegenwoordig is het helemaal diervriendelijk en is het geen echte jacht meer. Het is een spel van de honden die een geurspoor trekken door de sliptrekker, door slootjes, dichte bossen, wat een beetje spannend maakt voor de ruiters die de honden volgen. En we zijn vandaag met een 20-tal ruiters. En zo'n mooi spektakel, zeker met het mooie weer hier in die prachtige omgeving van de bossen rond de teststreek. Het is echt genieten, zeker als de sliptrekker het een beetje uitdagend maakt met hier een slootje, daar een slootje, een dicht bosje, een greppeltje, dan is de sensatie helemaal compleet. Het spoor werd uitgezet door de sliptrekker, in dit geval de vader van Jansen. Hij zorgde ervoor dat de honden, waar het eigenlijk om draait, zich helemaal konden uitleven. Het jachtspel van de honden staat centraal. Die worden getriggerd door het spoor goed te volgen. Met lussen worden ze ook verleid. Of een haakse bocht wordt er in het geurspoor gezet. Om daar een beetje de spanning in te houden. En dit is een private pack van de Triple B Hunt. Die fokken zelf deze honden op hun kwaliteiten en hun gezondheid. Dat we een sterk koppel honden meenemen elke week op de jacht. Dit ras is de Foxhound. En die is kenmerkend voor het goede gedrag in de meute. Een hele vriendelijke hond, maar ook zeer kwalitatief in het jachtveld. Wat goed vererft en sterk en gezond is. En rond de klok van 3 was het tijd voor de zogenaamde sherrystop. Om vervolgens de jacht te vervolgen richting de kil. De plek waar de honden lappen pens mogen verscheuren die ter vervanging van de echte prooi dient.